pica culita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica culita. Pica, pica. Pica, pica. Essa aqui tá pica, pica, corrida. Pica, pica culita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica culita. Welkom, een en al. Welkom allemaal. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensheid op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van de greatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom, welkom. Hoe gaat het allemaal? Blij dat jullie er weer zijn. Tot nu toe hebben we heel veel dingen gehad over, in ieder geval zijn we zijn nog bezig met het bespreken van Kabbalah. Goedenavond Poppy, goedenavond. We zijn Kabbalah aan het onthullen en we zijn Tarot aan het onthullen. Maar Tarot denk ik dat wij volgend seizoen dat grondig gaan doen. Tot nu toe hebben we gehad over symbolen, dat in het occulte eigenlijk met symbolen wordt gecommuniceerd. Heel vaak gebruiken ze symbolen om ons een verhaal te vertellen. Of een morele essentie te vertellen. Maar ze gebruiken ook verhalen om dit te doen. Samen met symbolen en verhalen. Om een morele les te geven aan de mensheid, aan ons. Ja. We spraken ook over onze realiteit en hoe deze eruit ziet volgens Kabbalah. Het zijn de 4 werelden. Die ga ik waarschijnlijk volgende week gaan we de laatste puntjes op de i zetten daarmee. En dan denk ik dat er dan de week daarop introductie voor Tarot en eigenlijk ook een introductie voor het volgende seizoen. Ja, dus het wordt alleen maar spannend. We spraken ook een beetje over de spirituele werelden en hoe je daar contact mee kan maken. Dus door gelijkwaardig aan vorm te worden. Zeg maar, je moet dan de kwaliteiten van God moet je daar aannemen. Goedenavond Anna, hoe gaat het? We hadden over God en zijn kwaliteiten ook. Dus als we dan contact moeten nemen met de spirituele wereld, dan moet je natuurlijk de kwaliteiten van God weten wat ze zijn, zodat jij dan die kwaliteiten dan kan cultiveren in jezelf. Vorige week hebben we grondig, dat was een bonus level vorige week. Dat was deel van de christelijke Kabbalah, eigenlijk is Kabbalah maar met een C kan je zeggen. Maar in ieder geval, het is een bonus level, want het was geen kosher Kabbalah, wat we eigenlijk aan het doen zijn. We zijn in principe de Kabbalah met een K aan het bespreken. Niet vergeten, we hebben 3 typen Kabbalahs. De Q-versie, dat is dan de hermetische versie. De C-versie, dat is dan de christelijke versie. En de K-versie, dat is dan de Joodse versie, kan je zeggen. Ja, dat is dan we noemen dat kosher Kabbalah, omdat het de oorspronkelijke Kabbalah is. En dan hebben de hermetische traditie en de christenen van toen hebben ze dan ook heel veel van overgenomen. Omdat het gewoon goede dingen had. Maar uiteindelijk hetzelfde kosher Kabbalah, zoals ik het ook eerder heb vermeld, die komt uit Egypte. Dat is de enige... daar komt, en zelfs daarvoor, omdat, wij beginnen natuurlijk met Egypte, maar er was voor Egypte ook heel veel samenlevingen. Ja? Dus Egypte is wel waar wij starten, omdat daar het meest nog van over is zelfs, om überhaupt
kennis van te plukken. Ja, de anderen zijn nog ouder en het is nog moeilijker om achter te komen wat de tradities allemaal waren. Maar goed, al die dingen komen uiteindelijk oorspronkelijk uit Egypte. En voor Egypte natuurlijk was dan de zondevloed. En dan praat je dan over al die samenlevingen voor de zondevloed. Oké, alle tradities, niet alleen maar de Bijbel, maar heel veel tradities praten over de zondevloed. Oké, dus we hebben grondig de sterrenbeelden besproken, in ieder geval in rust. Het is een begin. Deze lessen zijn ook voor beginnelingen ook heel vaak. Om jou zeg maar een goede houvast te geven, zodat je dan ook meer zelf kan bestuderen. Maar ik wou je, Anna, het is wel goed dat je er bent, want we hadden het ook vorige week over Taurus, dat Taurus zeg maar door Venus wordt geregeerd. En toen zei je van ja, maar ik dacht dat het de maan Taurus regeerde. Maar wat ik jou vergeten te vertellen was toen ik klaar was met de show, toen dacht ik, oh, ik had het eigenlijk aan jou moeten vertellen, voordat ik de show afsluit. Maar de maan en Venus zijn in principe, die vertegenwoordigen de vrouwelijke principe, allebei. Dus het maakt eigenlijk heel weinig uit. De enige verschil tussen de maan en de Venus is, de maan vertegenwoordigt, als ik op een christelijke manier mag zeggen, de maan representeert de maagdelijke vrouw, ja, en Venus representeert de maagdelijke vrouw die zwanger is geworden. Dus wanneer Maria dan zwanger is geworden van God, zeg maar. Dat is de kleine verschil, maar allebei vertegenwoordigt de vrouwelijke principe van goddelijkheid. Dus in principe zou ik niet raar staan. En ik heb volgens mij verteld dat het waarschijnlijk te maken heeft met de deacons. Voor degenen die niet weten wat deacons zijn, dat zijn gewoon... Dag Farida. Voor degenen die nog niet weten wat de deacons zijn, dat zijn... je kan ze even noemen subkamers. Dus je hebt natuurlijk de hoofdconstellatie. En dan elke hoofdconstellatie heeft 3 subkamers. En elke subkamer bestaat uit 10. Ja, de decaat. Dus daar komt eigenlijk de deacon vandaan. De decaat is de eerste 10 cijfers, zeg maar 1, 2, 3, 4, 5 tot 10. En oorspronkelijk is het 0 tot 9. Maar we hebben geen te tellen met 1 natuurlijk. Oké, dus dat zou je dan ook in je achterhoofd moeten hebben, Anna. Dus ik dacht van, ik ga niet vergeten om jou te vertellen dit. Dus bij deze. Dus vandaag zullen we ons onderwerp over kwaliteiten afronden. En we zullen het beginnen met hebben over het woord in het Hebreeuws heet Gilgulim. Ja? En Gilgulim betekent reïncarnatie, volgens Kabbalah. Okay? Wat ze dan eigenlijk allemaal denken hierover. Dus eigenlijk de titel van vandaag is Gilgulim, maar niemand weet wat Gilgulim is. Dus ik heb gezegd, de titel is dan reïncarnatie. Ja? Maar Gilgulim is Hebreeuws voor reïncarnatie. Oké, dus laten we eerst wat huishoudelijke mededelingen doen. Ga even mijn sheets erbij pakken. Ja, graag gedaan, Anne. Ja. Ja. Nou, dit verhaal kennen jullie wel allemaal. Dus mijn werk, thegreatworkexperience.com, daar kan je dan zeg maar alle podcasts nogmaals bekijken. Je kan het ook bekijken op Facebook trouwens. Maar iedereen is natuurlijk welkom. We gaan vandaag is de laatste thema van de mens. En dan volgende week gaan we de wereld nog een keer doen, afronden. En dan zelfs een introductie misschien. De laatste seizoen, de laatste, hoe noem je dat? De laatste aflevering misschien als een soort van introductie voor Tarot. Dan moeten we even kijken. Of zelfs Tarot en Kabbalah bij elkaar brengen. Ja, in het optiek van Kabbalah in ieder geval. En dan volgend jaar in januari, wanneer we dan zeg maar Tarot gaan bespreken, dan bespreek ik Tarot en dan Kabbalah aan het einde in het optiek van Tarot. Zeg maar? Dus een soort van hoe ze dan met elkaar complementeren. Dus dat is een beetje de bedoeling. Maar in ieder geval, dat gaan we doen. En niet vergeten dat dit informatie de deel is van een totaliteit. Dus ik zou zeggen, als je hier voor het eerst bent, ga terug naar seizoen 1 zelfs. Van Eigen Pad. En doorloop het rustig. Ik zou zelfs aanraden om mijn website te bezoeken en helemaal seizoen 1 van mijn podcast te gaan beluisteren. En dan doorgaan tot nu. Dat is het beste. En ja, want het is eigenlijk een puzzel. Een klein stukje van een grotendeels. Even heel snel hierover gaan. Leerbaarheid is belangrijk.
lage leerbaarheid. Zijn mensen die rigide twijfels hebben, naïviteit en goedgelovigheid. Ja, dat zoeken we hier niet natuurlijk. Je moet gezonde twijfels hebben, open geest houden en de wil hebben. Tenminste weten van, het gaat niet goed op de wereld. Er moet iets veranderen. En dan de vraag hebben aan jezelf van, wat kan ik doen en bijdragen aan deze verandering. Want de verandering komt toch wel. De enige verschil is van, ga je samen veranderen, dan is het zonder pijn. En als je dan niet verandert, dan komt er heel veel pijn voor terug, zeg maar. Dus het is wel handig het is wel heel slim om een betere zelf te maken van jezelf. Het is wel heel slim om te doen, zou ik zeggen. Dit is in ieder geval mijn advies naar jou. Ja? Ik heb 2 videopodcasts gemaakt voor jullie. Ze zijn een beetje rauw. Ja? Ik word heel vaak boos in dit soort videopodcasts. Omdat ik eigenlijk ook heel erg boos ben dat men zich laat manipuleren. En dus mijn hoop is natuurlijk dat een beetje wat meer jullie aandacht, zeg maar, jullie aandacht erbij halen. Zo van, misschien is het een aandachtspunt inderdaad, Glenn. Weet je? Dus, en het liefst natuurlijk je leven ten goede veranderen. Want al deze energie is uit liefde om jullie informatie te geven, zodat je jezelf uit je eigen pad kan volgen. Want dat is daarom. Maar in het kader van het verbeteren van jezelf. Ja? En als je jezelf verbetert, dan laat je de rest met rust. En dan uiteindelijk de hele wereld wordt een stuk beter. Dat is een beetje de bedoeling. Dus kijk dan de boosheid voorbij. Boos zijn is niet iets... Ze hebben ons geleerd om niet boos te worden natuurlijk. Maar je mag boos zijn. Oké? Alleen je moet niet boos worden voor voetbalwedstrijden en zo. Oké, nou. Vorige week heb ik ook gezegd... Dit zijn alle boeken van Kabbalah. Je kan ze allemaal vinden bij alle sheets. Vorige week zei ik dat ik het boek met penningen... Dus de Book of Tokens van Paul Foster Casey... moeilijk te verkrijgen is. Maar Eva heeft mij erop geattendeerd. Daar ben ik heel dankbaar voor. Dat het boek eigenlijk online beschikbaar is. Dus tegenwoordig is dat boek ook online. Dat vind ik... Ik had hem hier bij mijn archief. Maar blijkbaar is het ook online nu te vinden. Wat ik eigenlijk heel leuk vind. Want wat ik ga doen dan... Denk ik, is dat ik het erbij ga zetten. Ja, dat kunnen jullie dat ook, hebben. Ja, ik zou zeggen meteen downloaden en bewaren. Want het was iets dat toch wel vrijwel irritant was om te krijgen. Ja. Dus, dan weten jullie dat. Dus, de Book of Tokens, die heb ik gebruikt als voorbeeld. Waar ik dan heb kunnen vinden dat de slang ook Jezus is, kan je zeggen. Dus het is, en daarin wordt daar eigenlijk heel subtiel naar gerefereerd. Which is awesome. Oké, dus reflecties om over na te denken. Er zijn vele werelden waardoor dat zijn de mensen dus, waarom ze draaien. En elke revolutie is wonderbaarlijk op vele verborgen manieren. Maar de mensen weten of nemen deze dingen niet waar. Dus dit is te vinden in de Zohar. Niet vergeten, Zohar is een kabbalistische tekst. Hier praat hij over dat de mensen onwetend is van het feit dat ze verschillende keren verschillende revoluties hebben gemaakt. Of hebben gemaakt en zijn nog steeds aan het doen. En ik heb laatst toevallig, maar dit was in de Papiamento, afgelopen zondag had ik het over de wet van cyclus. Dus dat je dan, dat alles eigenlijk een cyclus heeft. Ja, het begint ergens en het eindigt ergens en dan begint het weer. Oké, dus dat is dan de wet van cyclus. Dat krijg je in alles, en nog eens een keertje alles in creatie. Een voorbeeld hiervan is bijvoorbeeld, we beginnen op maandag en dan gaan we dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag en dan gaan we weer op maandag. Nou, maandag en dinsdag en donderdag en vrijdag, dat soort namen zijn namen die wij hebben gegeven aan de cirkel eigenlijk. Wij geven namen
bij elke punt van elke dag, zeg maar, krijgt een naam. Ja, maar dat hebben wij gedaan. Maar ongeacht van deze namen, in de natuur gaan we rondom de zon. We gaan rondom ons as. Ja, en de maan gaat rondom de aarde. En in het occulte, hoe ze het uitleggen is dat het lijkt een beetje op de Russische pop. Dus de grote is in het kleine. En in die kleine zit hetzelfde nog in het kleine. En zo kan je door blijven gaan. Dus het concept van cyclus krijg je overal. Je krijgt het zelf in het idee van het vernieuwen van je cellen. Dat is ook een cyclus. Je krijgt het ook in het idee van het cyclus van bijvoorbeeld iemands leven. Je gaat dood, je wordt geboren en dan ga je dood. Daar gaan we vandaag erover hebben. Maar wat gebeurt er daarna? Ja, want heel veel mensen zijn ook bang van de dood. Ja, heel veel mensen proberen de dood niet eens erover te praten. Ja, van we zien wel wanneer we daar naartoe gaan. Nou, het is toch wel handig om het een en ander te weten en te begrijpen. Voordat je dan zeg maar zomaar de dood aan de kant zet. Want een dood in de wereld is een geboorte in een andere wereld. En de dood in een andere wereld is geboorte in deze wereld. Dus hoe ik het uitleg aan mijn kinderen is namelijk dit. Als je hier doodgaat, dan word je geboren in de geestelijke werelden. En als je in de geestelijke werelden doodgaat, dan word je geboren in de fysieke wereld. Ja? Dus het is niet angstig. Het is alleen maar wat we dan noemen een transitie. Dus eigenlijk Gilgulim heet eigenlijk ook niet een reïncarnatie. Het heet de juiste vertaling zou je zeggen transitie. Ja? Dus, maar ja, het is hetzelfde concept in ieder geval. Ja, nou, we hebben het over de ik ben kwaliteiten gehad. Ik weet niet of jullie dat nog aan kan herinneren. 2 weken geleden. En we gaan het vandaag de laatste puntjes op de i zetten. En dan gaan we zeg maar verder met de Gilgulim. Maar wat ik daarbij wil zeggen is dat, want we hadden vorige week over gehad van wat moeten we doen extern. Deze kwaliteiten zijn dingen die we intern moeten doen. Oké? En ik wou dat als laatste nog een keertje zeg maar, eroverheen gaan. En ook de tegenpool bespreken, want dat hebben we niet gedaan. En, maar wat ik daaronder heb gezet, ik heb het in het Engels gezet. Want heel vaak denk ik ook in het Engels. Dus, maar goed, het maakt niet uit. Becoming Israel, zeg maar Israël worden. Dat is dan ik ben kwaliteiten. In de Kabbalah zeggen ze dat op het moment dat zeg maar de wens in jouw hart komt om te verbeteren, om jezelf te verbeteren, want het is iets dat van buiten komt in je hart, dat noemen ze dan Israël. Dan betekent dat je dan jezelf gaat verbeteren. En ik ga je laten zien dat dit heeft te maken met Gilgulim. Ja, dat heeft te maken met reïncarnatie. Dus zeg maar de wens van buiten in jouw hart komen, die in je hart gezet wordt. Dat ga ik zo direct laten zien. Ja? En hoe moet je hierover nadenken? Israël trouwens, ik heb je verteld wat Israël. Israël betekent Yasher El, betekent de weg naar God toe, volgens Kabbalah. Maar als we de woord in 3 verdelen, dat is een Is-Egyptisch, Is van Isis, Ra van het god Ra. En El betekent een god. Dus Is en Ra bij elkaar, dat is dan eigenlijk divinity. Dus het zegt min of meer hetzelfde, als je dat goed over nadenkt. Maar Israël, die was eerst Jacob. Jacob, die ging aan vechten met God, eigenlijk. Volgens de verhalen van de Bijbel. Hè? Volgens de verhalen van de Bijbel ging Jacob vechten met God en hij heeft gewonnen. En toen heeft God hem genoemd Israël. Hij heeft zijn naam veranderd. Maar ik ga je vertellen waarom, want dit heeft heel veel te maken met wat ik nu ga bespreken. Jacob betekent degene die vervangt. Want zijn naam werd vervangen. Maar hij is een aparte gast. Als je Jacob ziet, dan moet je eigenlijk denken aan dieven. Boeven. Ja? Dus het heeft te maken met, we waren eerst Jacob. Right? En dan nu worden we Israël. We zijn nu eigenlijk allemaal, in een grote massa, zijn we Jacob. Ja? Omdat wij dan nog niet eens de wens hebben om als God te worden. Om onszelf zodanig te ontwikkelen om
heel erg te gaan lijken op onze creator zelf. Dat is eigenlijk het hele doel. Dus Jacob is de stand van iemand die nog aan het stelen is. Want het is een hele belangrijke, want Jacob, als je dan denkt aan het verhaal van Jacob, dat hij dan de geboorterechten van zijn broer Esau heeft gestolen. Ja? En hij heeft de vader Isaac, want zijn vader is Isaac, die heeft hem voor de gek gehouden en gezegd van, oh, ik ben Esau. En Esau was een grote broer en in de Jodentraditie de oudere man, die is dan de erfgename. Het is heel totaal anders dan in de Egyptische. In de Egyptische tijd was dan de geboorterecht werd door de vrouw gegeven. Dus als jij een vrouw bent, als je geboren bent en je bent een vrouw en je krijgt een jongen, dan is dan de dynastie is dan afgelopen. Dus in de Egyptische tijd was matriarchie, zeg maar, de orde van de dag. En de Joden werd het dan, zeg maar, patriarchie. Dus de nageslacht gaat door de man. Wat eigenlijk best wel grappig is, want zelfs in de Jodendom nog steeds, als jij de Jodendom, dus de religie, gaat wel door de vrouw. Dus elke kind uit de Joodse traditie, als de vrouw een Jood is, dan is dat kind automatisch een Jood, ook al is die vader een niet-Joods, een christen of een moslim of whatever. Ja, dus dan is het kind automatisch Jood. Maar dit concept hebben ze natuurlijk uit Egypte gehaald, maar op een of andere manier hebben ze toch wel de patriarchie in stand gehouden. In de kader van naamgeving, denk ik. Ja, maar in ieder geval, Isaac, die heeft dan, zeg maar, de geboorterecht aan Jacob gegeven. Dat is dan, dus hij heeft dan Jacob eigenlijk de geboorterecht van zijn broer Esau gestolen. Ja? Dus dit is interessant, omdat de onderliggende toon hiervan is dat als je een pad naar goddelijkheid niet volgt, ja, je in wezen een dief bent. Ja? Dus dat krijg je hiervan. Dus ik herken het, want elke vorm van overtreding die je een ander kunt aandoen, elke vorm van overtreding die je een ander kunt aandoen, is een vorm van stelen. Bijvoorbeeld, verkrachting is iemands deugd stelen. Slavernij is iemands vrijheid stelen. Dwang is iemands keuze stelen. Ja? Dus zeg maar, je doet een plaatselijke overtreding. Dus je gaat in een huis van iemand zonder zijn toestemming. Het is het stelen van iemands privacy. Ja? Dus dat vond ik eigenlijk vrijwel interessant om te zeggen. Maar hetzelfde archetype zie je ook weer bij Jezus. Toen hij dan aan de kruis zat. Had je twee een vreemd gaan. Ja, dat is ook Farida, dat is ook een vorm. Vreemd gaan is ook een vorm van stelen. Want je hebt je partner zijn recht op informatie gestolen. Oké? Dus het is een soort van, het is een leugen. Omdat je hebt niet geïnformeerd. De vraag is natuurlijk tot hoever iedereen beschouwt voor zichzelf natuurlijk hoe ver ze dingen accepteren van hun partner. Oké? Dus sommige vrouwen zeggen van ja, ik vind het niet erg. Sommige mannen zeggen ook van ik vind het niet erg. En sommige vrouwen, sommige mannen zeggen van nee, absoluut niet. En iedereen heeft recht. Iedereen heeft zijn liefde ontnomen. Je hebt natuurlijk inderdaad, Eva, je hebt natuurlijk liefde ontnomen van een ander. Dus die moet je dan, je moet dan gewoon eerlijk zijn. Uiteindelijk moet je gewoon eerlijk zijn met je partner en dan laat je partner het maar besluiten. Wat hij dan wel of niet oké vindt, ja of nee. Dat moet je echt doen. Oké? Dus dat betekent dat communicatie heel belangrijk is in je relatie natuurlijk. Dat is iets dat iedereen weet. Dus maar bij Jezus was er natuurlijk twee dieven. Ja? Boeven aan de zijkant. Maar die archetype, dus het is hetzelfde idee weer. Dus hetzelfde idee weer. Je hebt twee dieven, twee boeven. En de ene, die is de rechterkant, die heeft berouw getoond. Die heeft gezegd, oh, ik zie inderdaad, ik was fout. Ik wil veranderen. En dan heb je de linkerversie, dat is dan Seth. En je hebt dan de rechterversie is Horus. Als we praten over Egyptische allegorieën. De rechter is Horus. Horus is altijd aan de rechterkant. Ja, dat is dan het goede zoon. En aan de linkerkant, dat is dan Seth. Dat is dan de Satan. Dat is dan zeg maar de zoon die niet wil veranderen. Dus de vraag
toen wij vorige week ook was, van wat is Maria? Of, waar zijn de kinderen van, waar zijn de kinderen van het licht? Dat refereerde Virgo. Virgo was dat, het begin. Waar zijn de kinderen van het licht? Waar zijn de Horussen van de wereld? De mensen die zeggen van we gaan veranderen, we willen beter worden. Ja? Dus, maar dezelfde idee vind je natuurlijk in onze samenleving. Een immorele persoon is gewoon een dief. Dat is eigenlijk het idee die dat... Dus hoe het Israël worden is deze kwaliteiten aanschouwen, aanvaarden, worden. Je moet worden. Je moet nooit zeggen van ja, ik ben zo, ik ga het nooit veranderen. Oké? Dus daarom is de wet ook, de wet is één. Niet 10 geboden, maar 1 gebod. En dat is niet stelen. Stel elkaars spullen niet. Stel elkaars keuze niet. Dus als het een vorm van stelen is, dit is een hele makkelijke manier. En dit noemen ze ook apofatisch. Dit is het omgekeerde. Wat moet ik niet doen om een goed mens te zijn? In plaats van wat ik moet doen om een goed mens te zijn. Ja? Wat ik niet moet doen om een goed mens te zijn is niet stelen. Want elke vorm van slecht doen aan een ander is een vorm van stelen. Het is stelen, maar op een andere manier. Nou, nu ga ik je vertellen wat je wel moet doen. Op 10 verschillende manieren. Maar het zijn ook allemaal verschillende manieren van hetzelfde. Ja? Want dat is wat het allemaal voorstelt. Nou, als we eventjes, laten we het even heel snel kijken. Als we kijken naar Keter bijvoorbeeld. We moeten bewust worden. Ja? Bewustzijn is weten. Dat vraagt heel veel tijd, energie. En het tegenovergestelde ervan is onbewust blijven. Of ja, onbewust blijven. Want als je niet weet, dan ben je nog steeds onbewust. Ja, het is iemand die visie heeft. Inspiratie ontvangen. Van boven. Wijsheid. Ja, de tegenovergestelde van wijsheid is domheid. Domheid is op het moment dat je iets doet en de resultaten zijn niet gewenst. Het zijn geen gewenste resultaten. Ja, dat is domheid. Want ook al is de directe resultaat, ja, ook al is dat misschien direct hetgene is wat je wil, maar in de lange traject toch wel slechte resultaten, is het nog steeds domheid. Oké? Dus je moet echt, het moet echt begunstigd zijn voor nu en later. Ja? Begrip, onbegrip. Dat is dan, als je kennis hebt genomen, dan moet nog iets komen dat heet begrip. Als je nog niet hebt begrepen, dan kan je nog, want alleen maar met begrip kan je wijzer worden. Onbegrip krijg je alleen maar domheid. Daarom zit hij in dezelfde pilaar ook, in dezelfde kolom, zeg maar. Ja, en niet vergeten, je hebt de intellect en creativiteit, die moeten altijd gehuwd zijn. Intellect is meer een mannelijke energie, creativiteit is een vrouwelijke energie. Ik ga je zo direct laten zien dat in Egypte alles is mannelijk en vrouwelijk. Ja? Dus liefde ook. Liefde hebben we en meedogenloos. Meedogenloos, dat hebben we nu ook heel veel. Meedogenloze mensen. Ja, ze hebben het gedrag van ikke, de rest maar stikken. Ja? Oordeel en passief. Meningsloos. Je moet nooit meningsloos zijn. Nooit. Je moet altijd oordelen. En ik bedoel dit aan de positieve kant. Want op het moment dat je natuurwetten begrijpt, dan ben je in staat om te oordelen. Ja? Want je begrijpt dan hoe het werkt. En dan kan je oordelen, want anders kan je ook niet oordelen. Dus we gaan niet oordelen op basis van kinderlijke dingetjes. Oh ja, ik vind jouw kleur lelijk. Of ik vind jouw haar lelijk. Of ik vind jouw kleren lelijk. Of whatever idioterie. Het zijn eigenlijk letterlijk oordelen in het kader van bijvoorbeeld mensen vermoorden. Is dat goed of kwaad? Ja, en dan, als je de natuurwet begint te begrijpen, dan kan jij meningen hebben uiteindelijk over bijvoorbeeld thema's zoals abortus. Bijvoorbeeld, die dingen heel polariserende thema's zijn. Maar mensen hebben problemen om dit soort dingen te begrijpen, omdat ze natuurwetten niet begrijpen. Eenmaal je natuurwet begrijpt, dan zijn deze dingen niet eens een discussiethema's. Zijn ze niet eens. Ja, want het is dan duidelijk voor iedereen. Want dit zijn de wetten waar iedereen aan zich moet houden, ook al vind je dat leuk of niet. Dit zijn natuurwetten, niet mensenwetten. Ja, balans is dan ook een van onze taken. We moeten een gebalanceerd persoon zijn. Maar ook in ons lichaam. Want als we ziek zijn, dan is ons lichaam uit balans. Dus dan moet jij genadeloos zoeken om bewust te worden. Ja?
Dat is waar alles eruit komt ook. Balans komt ook uit bewustzijn. Wijsheid komt ook uit bewustzijn. Begrip komt door middel van bewustzijn. Ja? Liefde komt uit bewustzijn. Want ik heb liefde nu. Ik spendeer mijn tijd om elke week hier te komen. Dat is een daad van liefde. Ja? Dat is omdat je dan gaat begrijpen. Je gaat begrijpen van dit is nodig. Ja? En dan heb je dan een meesterschap. Komt ook uit bewustzijn. Dus alles komt uit één. Dat is ook iets Egyptisch. Dat ze ook in Kabbalah hebben meegenomen. Ja? Moed. Je moet moed genereren. Je moet in je moedig zijn. Ja? Andersom is lafheid. Mensen die stil blijven in hun huis schuilen. Of schuilen voor wat dan ook. Ja? Je moet waarheid verdedigen, punt. Dit is een van jouw taken. Je moet waarheid verdedigen. En zelfs als het je levens kost. Je gaat zien dat doodgaan helemaal niet dood is. Ja, daar gaan we vandaag erover hebben. Ja, dus dat betekent dat je helemaal niet bang hoeft te zijn. Ja? Je transitie die wordt allemaal bepaald door in principe jezelf. Want je hebt een vrije wil. Ja? Dus ik ga je vertellen hoe ver die vrije wil gaat. Gaan we vandaag erover hebben. En dan hebben we een actie ondernemen. Je moet nieuwsgierig zijn natuurlijk en actie ondernemen. Mensen die niet nieuwsgierig zijn, die gaan nooit lezen. Die gaan nooit onderzoeken. Die gaan niks doen. Ja? Ze zijn onverschillig. Oh, maakt niet uit. Zolang ik geld verdient en mijn eten kan betalen, mijn auto en mijn huis, dan ben ik oké. Ja? Niks is ver van waar. Je bent jezelf tegen aan het werken zelfs. Ik ga je vandaag allemaal op basis van Gilgulim ga je dan begrijpen. Ja? En de actie. Daarom zijn deze kwaliteiten zo belangrijk om te cultiveren. Want dit is hetgene wat je nodig hebt om evolutie weer een kickstart te geven. Want we zijn, ik weet niet dat jullie het weten, achteruit gegaan. Het wordt continu in het nieuws gebracht dat wij in de hoogtepunt zitten van de mensheid. Niks is verder van waar. We zijn eigenlijk achteruit gegaan. Onze voorouders waren slimmer en ze waren beter qua technologie. Oké? En het is wel misschien verbaaswekkend als ik dit zeg tegen mensen. Maar ze konden al vliegen. Ze hadden al vliegtuigen en al die dingen. Ze konden meer. Ze konden al van ver communiceren. Ze hadden allerlei soorten technologieën die nog beter waren. Die ook geen schade doen aan onszelf, aan ons lichaam. En ook niet aan de natuur. Nu tegenwoordig al die telefoons die we hebben. En al die dingen die we hebben die zogenaamd goed zijn voor onze evolutie. Die doen allemaal schade aan ons DNA. Ja? Dus we hebben de antwoorden al. Alleen we hebben het gewoon gezegd van, er is een groep mensen, laat het even zo zeggen, die het heeft besloten om al deze informatie zeg maar verborgen te houden. Ik noem ze dan donkere occultisten. En dan laten ze ons gewoon, eigenlijk doodgaan. Want zolang je niet bewust bent, niet bewust zijn is geen optie eigenlijk voor een mens. Ja, want de resultaat is altijd chaos en dood. Dus als je bang bent voor de dood, moet je juist bewust worden. Oké, dus al deze dingen zijn eigenlijk hartstikke... Dit zijn de ik ben kwaliteiten. Ze noemen het ook de gezichten van God. Dat is ook een andere naam voor. De gezichten van God. Ja. Maar ik wil eventjes voor het gemak de nummer 1. Want 1 is een van de belangrijkste nummers. Dat is Keter. Dat noemen ze ook Een-Sof Aur. Dat heet Een-Sof Aur. Ja. En dan krijg je dan Keter. Dus na Een-Sof Aur krijg je dan Keter. Dat is de eerste punt van zeg maar de eerste ding die je ziet in de manifestatie. Dat is dan de Keter, de kroon. Heeft iedereen ook hier, de kroonchakra noemen ze dat in het oosten. Maar 1 was voor de Egyptenaren geen oneven getal. Want nu zeggen we 1 is een oneven getal. Maar in de vroegere Egypte was dit geen oneven getal. Ja? 3 is de eerste perfecte oneven getal. 1 was dat niet. Voor Egyptenaren 3 was de eerste perfecte oneven getal. Voor de Egyptenaren was 1 geen getal, hè? Maar de essentie. Ja, de basis van onderliggende principe van alle andere getallen. Ja? Zo moet je het ook hier zien. Want er is iets dat heet in de Kabbalah de lightning bolt. De weerlicht, zeg maar. Die gaat van 1 naar 2. Dus je moet zo zien. Er was van 1, 2, 3, 4, 5, 6. Het is een soort zigzag beweging. Ja, je moet die nummers volgen, dan krijg je die zigzag. Dat noemen ze dan de weerlicht, de lightning. Ja? En dat is allemaal komen ze uit 1. Ja?
En 1 is de essentie van ze allemaal. Dus al het andere die je daar ziet, dus Keter is het eigenlijk. Al het andere is een vorm van Keter. Daarom heten ze ook de gezichten van God. Ja? En dan ook de kwaliteiten van God. Ja? En deze kwaliteiten of deze gezichten moet je worden. Want één ding kunnen mensen heel goed, is worden wat ze willen. Ja? De persoonlijkheid creëren. Je moet een persoonlijkheid creëren. Dus je moet nooit zeggen van, oh ik ga zo blijven, ik ga nooit veranderen. Je moet een persoonlijkheid creëren. Ja? Dus maar 1 ja, is het getal waar al het andere eruit komt. 1 vertegenwoordigt ook eenheid. Ja? Het absolute als, en dit is het belangrijk, gepolariseerde energie. 1 is niet oneven, maar ook niet even. Maar hij is beide. Dan ga je vertellen waarom. Want als het wordt opgeteld bij een ander, bijvoorbeeld bij een ander getal, bijvoorbeeld bij een oneven getal, wordt die altijd even. En als die bij een even getal wordt opgeteld, wordt die altijd oneven. Dus 1 heeft beide kwaliteiten, daarom is hij niet oneven. Oké? Hij is eigenlijk ongepolariseerd. Hij is beide in 1. Want als je dat optelt, dan wordt, bijvoorbeeld als je bij 2 optelt, wordt 3. En als je weer 1 optelt, wordt het 4. Ja? 4 is even, 3 is oneven. Ja? Dus 1 zelf is ongepolariseerd, maar polariseert een ander getal. Zo moet je het zien. Ja? 1 betekent ook start. 0 is het einde eigenlijk en begint tegelijk. Dit is 0. 0 is einde en begin tegelijk. En 1 is de start van een nieuwe cyclus, kan je zeggen. Ja? Ik zeg dit, ik heb dit duidelijk uitgelegd, omdat ik het best wel eigenaardig vind, dat de dag dat Curaçao bijvoorbeeld, je kan zeggen, ja, ik zal niet zeggen, ze noemen dat niet onafhankelijk is geworden, maar niet helemaal. Hij is nog steeds binnen de koninkrijk, maar de datum daarvoor is 10-10-10. 10-10-10. Ja? Dat is dan hoe dit is het culte eigenlijk aan het werk. De essentie, het idee geven aan de mensen dat ze dan een nieuwe start hebben gemaakt. Dat ze dan nu vrij zijn. Niks is ver van waar. Het is een leugen. Dus het is vaak dat deze instanties geven jou eigenlijk een worstje voor je neus. Ja? En onbewust zie je dat, oh, dit is het. En dan we zijn nu trouwens 10 jaar verder, niks is veranderd. Dus dat is voor de achterblijvers in Nederland, dat ze denken dat het allemaal zo geweldig is en dat Curaçao allemaal, niks is ver van waar. Niks is verder van waar. We zijn nog meer slaaf dan waarvoor. Oké? Dus door alle leningen die ze dan eigenlijk vragen aan Nederland. En Nederland die natuurlijk zo graag ook allemaal wil geven. En dan, ik heb dit zo vaak gehoord. Ja, maar wat is dan de reden? Er is geen voordeel aan Nederland om die eilanden geld te geven. Nou, er is heel veel voordeel aan. Daar ga ik nu niet aankaarten, maar er is heel veel aan. Ja? Maar in ieder geval, dit nummer 10-10-10-10 verwijst ook naar een karmisch gevolgen, zeg maar het einde aan karmisch gevolgen. Dus al praat het over numerologie hier. Ja? Dit 1010 betekent ook het einde van een karmisch gevolg. Ja? En het begin van iets nieuws. Dus het is weer het einde en het iets nieuws beginnen. Ja? Dus dit is een bewuste datum geweest. Dit is niet zomaar daar gezet. Ja? Dus dit is hoe occulte kennis eigenlijk werkt ook. Mensen weten niks van. Het klinkt leuk natuurlijk 10-10-10. Oh, dat kan mensen natuurlijk makkelijk niet vergeten. Maar ja, het zit meer dan je denkt daarin. Nou, ik heb dan hier de numerologie erbij gezet. Dat in principe allemaal ook weer terugkomt op dezelfde neer. Van wat ik net heb gedaan hier. Ja. En dit is dan natuurlijk we gaan natuurlijk van 0 tot 9. De kabbalistische boom heeft van 1 tot 10. Want 0 zelf is ook een realm. Niet vergeten, al deze 10 dingen. Ja, al deze 10 dingen. Die zijn eigenlijk in ons ook. Dus al deze kwaliteiten zijn op een bepaalde manier zijn ze wel actief bij ons. Dus of ben je bewust, of ben je onbewust. Of ben je wijs, of ben je dom. Of heb je begrip,
Of heb je geen begrip? Heb je onbegrip? Ja? Of doe je een externe expressie? Of externe stilte? Of zeg je niks? Ja? Liefde, genade, of ben je meedogenloos? Dus je bent de een van de of de andere. Ja? Of een gradatie tussen. Dus je kan wel liefdevol zijn, een klein beetje. Maar ook een klein beetje, of een beetje, maar meer meedogenloos. Dus je hebt een gradatie van beide. In jou. Ja? Dus de enige is dat je dan genoeg liefde moet hebben om die balans te krijgen. Ja? Anders ben je uit balans. Het is onbalans. Dus of heb je meesterschap over jezelf, of niet. Ja? Of word je geregeerd door gewoontes. Ja? Dus dit zijn dingen die je moet echt gaan begrijpen over jezelf. Dus pratend over eigen heerschappij. Dit is de dingen die je moet gaan aanwerken. En dit heeft te maken ook met Gilgulim. Dus daarom spendeer ik genoeg tijd hieraan. Ja? Gilgulim. Voordat ik Gilgulim bespreek. Voor de Egyptenaren waren getallen niet alleen even of oneven. Ze waren mannelijk of vrouwelijk. Dus elke deel van het universum is een man of een vrouw. Er is dus geen neutraal. Neutraliteit bestaat niet. Je bent of man of een vrouw. Ja? Dit is anders dan in Nederland natuurlijk. Want in Nederlandse taal heb je hij, zij of het. Maar in Egypte heb je alleen maar hij of zij. Klaar. Dus niks neutraal. Dus de mens was een belichaming zelf van de scheppingswetten. Dus wat de kabbalisten hier portretteren. Dit idee hebben ze uit Egypte gehaald. Ja? Dat zullen ze natuurlijk tot hun dood zeggen dat het niet zo is. Ja? En de christenen ook, tot hun dood zullen ze zeggen van ja, dit is niet waar. Maar dit zijn allemaal Egyptische gedachtegangen geweest. En nog steeds. Ja? Al die kwaliteiten krijg je in de mens. Ja? En dus wij zijn eigenlijk een belichaming van alle werelden ook. Dus volgende week, als we de werelden gaan bespreken, dan gaan we dat uitleggen. Dus voor de Egyptenaren, de functies van de mensen, ja, van de verschillende delen van het lichaam, zijn manifestaties van de kosmische functies. Dit is de sleutel. Dus als je praat over geheimen van de tradities en zo, dit is de sleutel. Dit is de reden waarom ze ook zeggen dat bijvoorbeeld Jupiter, of als je bijvoorbeeld we praten over zodiac, hè, dan zeggen ze van de zon, want als je iemand vraagt van wat is dan je sterrenbeeld, in essentie vraag je aan die persoon, waar was de zon toen jij geboren was? Dat is wat je zegt, wat je vraagt. Maar heel vaak zijn ook planeten die daar aanwezig zijn. Bijvoorbeeld Sagittarius weet ik nu dat Jupiter, zeg maar, de planeet is die beïnvloedt in deze periode. Ja? Maar dat betekent ook dat Jupiter kan je plaatsen op het levensboom. Ja? Die kan je plaatsen op de levensboom. Jupiter plaats je bij, ik zou hem plaatsen bij nummer 9. Nummer 9 of tussen 8 en 7. Daar plaats je Jupiter. Oké? Dus dat is het deel van jou. En als je praat ook, de energie die komt hier, maar heel vaak praat mensen ook met hun buik. Dan voel je het bewegen. Ja? Dus je kan de energie, dit is Mercury zelf. Mercury is dus dat is dan de aard daar in het plaatje. Dat is hier. Dat kan je daar doen. Dus dat planeet op, laten we kijken, maandag, dinsdag, woensdag is de dag van Mercury. Dus de dag van Mercury, dus zo kan je alles met elkaar koppelen. Dan heb je dan Mercury is dan op woensdag. Woensdag is Mercurius. Dus Mercurius is ook de throat chakra, dus de aard in de Kabbalah. Ja? Dus de stembanden, die worden, dus voor de Egyptenaren, die dingen worden niet losmakend van elkaar. Hier komen ook al deze ideeën en concepten naar voren van het koppelen van deze planeten aan de lichaamsdelen van een persoon. Want die planeet die beïnvloedt dan op basis van trillingen, want alles trilt. En wij zijn een belichaming van al deze trillingen die ons tot mens hebben gemaakt. Ja? Vroeger werden deze bolletjes in Egypte worden ze dan Neteru genoemd. Neteru zijn goden, dat betekent goden. En het is van het woord neter. En neter is waar wij het woord natuur van krijgen. Natural. Dus als ik zeg tegen jou natural laws, ik bedoel deze wetten, deze dingen. Oké? Die dingen, die 10 dingen, die zijn belangrijk voor het ontwikkelen van het bewustzijn.
Werk hieraan en dan zit je goed. Dan ga je de goede kant op. Hieraan moet je werken. Oké? En dan al je best doen om al deze informatie te krijgen. Van hoe kan ik een wijs persoon zijn? Hoe kan ik dan... Je moet sowieso gaan beginnen te luisteren, ook naar de natuur natuurlijk. Hè? Naar je lichaam luisteren. Als je pijn hebt ergens. Waar heb ik pijn? Heel vaak als mensen hartproblemen hebben, is omdat hun hart, de geestelijke hart kapot is. Uit balans. Ja? Je hebt niet genoeg liefde. Als je niet genoeg liefde hebt, ja, niet genoeg. Waarschijnlijk, iedereen zegt dat hij liefde heeft, maar als je niet genoeg liefde hebt, dan krijg je hartfalen, ja. Ja? En dat is dan hoe de voorouders ook leefden vroeger, waardoor ze alles in controle hadden. Totdat natuurlijk een aantal mensen zijn wakker geworden en zeggen van, we willen nu controle uitoefenen aan iedereen. Wij willen dan doen wat wij willen en niet meer in vrijheid leven. Ja? Dus die functies van buiten zijn de functies van binnen. Kijk, Egyptenaren, die doen een klein beetje anders. Ik heb gezegd van, oké, 8 en 7 is Jupiter, of zelfs 9 is Jupiter. En de troot is dan, zeg maar, de aard is dan Mercurie. Maar als we dat doen met Egyptenaren die beschouwden de hoofd bijvoorbeeld, dat is Horus. En de neus bijvoorbeeld is Anubis. De penis, de erecte penis, de phallus, is Osiris. Dus alle delen van alle ledematen, die hadden ook een god. Ja? En dat god is eigenlijk representeert een energieveld, een vibratie. Ja? Want daar gaat het om. Ja? Dus, en dan die vibratie krijg je weer terug in je eigen lichaam. Dus de hogere vibratie regeren de lagere vibratie. Daarom moet je omhoog gaan. Je moet deze vibraties creëren in je. Ja? En dan op een gegeven moment, als je omhoog gaat, alles wat daar beneden is, wordt dan meegenomen. Ja? Dan ga je echt invloed uitoefenen. In de universum ook. Maar dan neem je daadwerkelijk de kracht van de vader zelf. De superpowers, ja, van de vader zelf. Daarmee ga je aan de slag. Ja? En de superpowers van de vader zijn deze dingen. Dit zijn het. De linker kolom natuurlijk. Bewustzijn, wijsheid, begrip. Ja? Externe expressie, liefde, oordeel, balans, meesterschap, moed, nieuwsgierigheid en actie. Dan pak je letterlijk zijn hamer, kan je zeggen. Ja? De hamer van Thor. Ja? Dan pak je die hamer en dan ga je ermee aan de slag. Ja? Maar eerst moet je dat doen. Je moet dan gewillig zijn. Je moet de wens hebben. Oké, Gilguli. Laat me eventjes. Gilguli. Dat is natuurlijk reïncarnatie. Gilguli. Volgens kabbalistische teksten zijn mensen nu in een gevallen staat en hebben ze correctie nodig. Dat is dan de tikkun. Daar hebben we erover gehad. Deze gevallen staat is de val van het bewustzijn in materie. Dus het bewustzijn van de vader zelf. Ja? De vader is bewustzijn. Dus God, als we dan praten over Godheid, hebben we erover gehad. Maar als ik dat in één zin wil gaan vertellen, of in één woord zelf, dan zal ik zeggen, God is bewustzijn. Ja? Dus intelligentie, bewustzijn, gedachte. Ja? Dus die gedachte is gevallen in het vlees. Dat zijn wij. Ja? Deze correctie, dus, en volgens kabbalistische leringen, deze bewustzijn, die wil terug naar de bron. Ja? Die moet uiteindelijk ook terug naar de bron. Ja? Dat is in de gevallen staat. Het is niks ernstig aan. Je hoeft je niet te schamen, laten we het even zo zeggen. Je hoeft niet schuldig te voelen. Ja? Maar het is allemaal deel van de plan. Ja? Dus, want de plan is om alle kleine details tot de mieren, ja, te genieten ervan. Om te kijken hoe het werkt. En mensen zijn niet meer zo. Wij kijken niet meer naar de natuur met het gevoel van wauw. Ja? Hoe weet hij dat? Hoe kan dat? Hoe weet de zon dat hij dan elke ochtend in het oosten moet? Of dat de aarde op die manier moet gaan roteren om altijd in het oosten te zijn? Waarom? Wie zegt dat? Hoe weet de zee tot hier en niet verder? Hoe weet Mercurius dat hij daar moet blijven? De zon dat hij daar moet blijven? Sirius dat hij daar moet blijven? Ja? Dus we zijn niet meer zo omdat we helemaal gescheiden zijn van de natuur. En dan hebben we een idee dat wij onafhankelijke wezens zijn.
Dat is een extra, dat is eigenlijk wat ze ook bedoelen hier met Tikkun. Dat is een extra gevallen. Je bent er dus eigenlijk letterlijk extra gevallen, omdat je nu jezelf beschouwt als los van de rest. En dat ben je dus natuurlijk niet. Ja? Deze correctie vindt volgens Kabbalah, volgende paragraaf, volgende alinea kan je zeggen. Deze correctie vindt volgens Kabbalah niet in één leven plaats. Dit is waar het concept van Gilgulim vandaan komt. Dus die 10 kwaliteiten die ik net besprak, ja, zegt Kabbalah, je kan ze niet krijgen in één leven. Maar het punt is dat ik nu, waar ik nu boos over heb, want ik vind het allemaal leuk dat iedereen zijn tijd krijgt om te evolutioneren. Dat vind ik allemaal geen probleem. Mijn punt is dat als jij die van jouzelf tegenhoudt, en dan bij uitbreiding ook een ander tegenhoudt, daarom word ik boos. Nu ga je het begrijpen. Want wij moeten al deze kwaliteiten toch wel creëren in ons. Dus ook al wil je het niet zelfs. Hier heb je niet eens een keuze over. Ja? Want ook al doe je het niet, karma zal je dan, en dan ga je vertellen wat karma is, die ga je dan dwingen om het te doen op een gegeven moment. Daarom bij reïncarnatie vergeet je alles. Om jou eigenlijk een nieuwe kans te geven. Dat zo moet je het zien. Ja? Omdat het voor het individu een voortdurende strijd is om een geperfectioneerde staat te bereiken, waarin zij alle kwaliteiten van goddelijkheid kan aannemen. Want dat is hoe je dan in contact komt met goddelijkheid. Ja? Bij de dood van elke ziel, en afhankelijk van haar ontwikkeling, wordt deze gereïncarneerd, Gilgulim, om de evolutie van haar bewustzijn verder te stimuleren. Dus, op het moment dat al deze 10 dingen perfect zijn, dan ga je eruit. Ja, dan kan je zeggen dat je dan de wiel, de karmische wiel voorbij. Niet vergeten, er is altijd een cyclus in alles. Je gaat dood, dus je hebt een leven, dat is een cyclus. Je bent geboren en er is een datum dat je doodgaat. En dan heb je ook een cyclus van je ziel. Ja? Want de ziel moet geperfectioneerd worden. Want tikkun heeft te maken met het feit dat de kli, dat is dan wij zijn de vat, die is gebroken. Adam Kadmon is de grote kli, is de grote, zeg maar, ontvanger. Dat is dan iemand die, Adam Kadmon was wij allemaal als één grote ziel, kan je zeggen. Ja? Of één grote spiegel. En dat spiegel is kapot gegaan. Zo moet je het zien. En dan, wat is nu aan het gebeuren? Omdat al die spiegelstukjes kapot zijn gegaan, nu moeten we er allemaal gaan op lijmen, kan je zeggen. Je moet alles weer bij elkaar lijmen. Maar dat gebeurt niet onbewust. Dat is een gebeurtenis die bewust moet gebeuren. Ja? En dus het bewustzijn stimuleren, dus de evolutie van je bewustzijn, is eigenlijk tot het punt komen dat je zegt van, ik ga nu in eenheid werken. Met de Vader, niet met de mensenwetten en de regering en religies en geld. Zodat je me begrijpt. Dus de eenheid is niet daar. De eenheid is met de Vader, de Creator. Je echte Creator, niet degene die beweren jouw God te zijn, maar de echte Creator. Oké? Die heeft wetten gemaakt, natuurwetten, en die besluit je uit eigen wil, zonder gedwongen te zijn, om mee te gaan in het verhaal. Zodat de Vader de grote spiegel kan maken en kan ervaren door jou. Ja? Want hij is in materie door jou, door jouw gedachten. Jouw gedachten zijn het allemaal. Dus God in jou is de gedachte in jou. De vraag is, welke gedachten heb je? Heb je daadwerkelijk gedachten van jezelf of gedachten gekregen van een of andere pipo die niks wil te maken hebben met creatie? Ja? Dus elke keer dat hij incarneert, dus de ziel, is haar doel voornamelijk drievoudig. Want nu ga ik jouw doel ook uitleggen. Want waarom deze dingen belangrijk zijn, ook om te ontwikkelen. Dus niet alleen maar materialistische dingen verwerven, maar deze dingen moet je echt aan werken. Ja? Het lijkt bijna een Marvel story, zeg even. Ja, kan echt, hè. Ja. Dus het vervullen van voorzienigheid. Wat in het Engels providence wordt genoemd. Ja, heel veel mensen begrijpen niet wat dat betekent. Providence. Het vervullen van je lotsbestemming. Wat in het Engels destiny wordt genoemd. En het vervullen van je goede wensen. Wat ik zeg, dat is dan de desire. Je wensen zijn niet dingen die je moet negeren. De wensen zijn daar voor een reden. Ja?
om je een les te geven. Daarom moet je het gaan vervullen. Je moet het gaan vervullen, want bij het vervullen moet je ook die kwaliteiten gaan ontwikkelen. Dus, het woord die we zoeken in reïncarnatie, dat is dan het echte woord die we zoeken, is de metempsychosis. Ja? Die drie dingen, providence, destiny en desire, die zijn één. Het zijn hetzelfde. Ja? Ze behoren hetzelfde te zijn in ieder geval. Ja? Omdat ze in wezen één zijn. Ja? Het is een illusie, ik haal ze uit de drieën zodat je het begrijpt, maar het zijn hetzelfde. De gevallen ras, dus de menselijke ras, heeft het oorspronkelijke doel op geen enkele manier veranderd vanwege de val. Dus, omdat we gevallen zijn, verder gevallen zal zijn. Dus de gedachte in materie, dat is de eerste val. Wij denken egoïstisch zijn en denken dat wij alleen zijn op de aarde, dat wij los zijn van de rest van de wereld, van het universum zelf. Dat is dan de tweede, je kan zeggen zelfs de tweede val. Niks is veranderd. Onze missie is hetzelfde gebleven. De enige is dat wij hebben op onszelf meer werk veroorzaakt. Dus metempsychose, Gilgulim, is het hulpmiddel. Dus reïncarnatie. Ja? Want nu, wat er gebeurt is, je krijgt kans. Achterkans, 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 achterkans. Heb je gezegd achterkans? Achterkans, achterkans, om die 10 dingen aan te werken, aan jezelf te werken. Ja? Daarom wordt ook wensen in je hart gezet. Ja? Maar het gebeurt op een vrijwel vrijwillige basis. Ik ga je vertellen hoe het gebeurt. Het is het idee dat reïncarnatie, maar het enige punt dat ik hier wil maken is het metempsychose is niet de normale reïncarnatie zoals je leert, dat je een koe kan worden. Als je een leven leidt, dat je een koe kan worden. Of je teruggaat in evolutie. Die lering heb je ook ik denk misschien in de boeddhistische leringen. Dat je dan ook achteruit kan reïncarneren. Dus als je dan echt een hele slechte persoon bent, dan word je een koe. Of dan word je een aap, of whatever. Ja? Metempsychosis die zegt van, heel vaak heel veel oudere tradities die zeggen van, we gaan altijd vooruit, ook al is het een klein beetje. Oké, dus je wordt nooit een koe. Eenmaal je een mens bent, kan je zeggen, dan is je kan niet meer, de bewustzijn gaat niet meer naar achteren. Ja? Dus dat betekent dat je niet achteruit kunt gaan en dat je pas als mens, dus niet dier, reïncarneert totdat je niet meer hoeft te incarneren. Ja? Het idee van incarnatie is ook een christelijke, zelfs reïncarnatie was christelijk, maar nu is alleen maar incarnatie een christelijke doctrine. Maar zodat je begrijpt waar het vandaan komt, allemaal uit Egypte. Egyptenaren die zeggen zelf, laat me even kijken, dat je als je klaar bent deze 10 dingen aan te nemen, als je dan jezelf hebt geperfectioneerd, dat je zelf een ster wordt. Ja? Dus letterlijk een ster. Ja? Waardoor je dan zeg maar eeuwenlang licht schijnt op aarde voor anderen. Ja? Het is natuurlijk een allegorie. Dus je wordt natuurlijk een geestelijke wezen die de mensen altijd zal gaan helpen. Om ook licht te worden. Om licht te worden. Want we zijn uiteindelijk kinderen van het licht. Ja? Providence. Laten we even kijken. We praten over de providence. Dan gaan we praten over onze destiny. En dan gaan we praten over onze desire. Onze wensen. En dan zijn we klaar. Ja? Dus de voorzienigheid moet niet alleen worden gezien als de beschermde hand van God. Maar ook als het eindelijke doel van het scheppen van het universum. Dus providence, of voorzienigheid, zoals het in het Nederlands wordt vertaald. Ik weet bij God niet dat dit een goede vertaling is. In ieder geval in de gewicht die het moet hebben als providence. Ja, maar providence moet je zien eigenlijk als natuurwetten. Je moet het zo zien. We hebben gesproken over Ayin, dat is absoluut niks. En Ayin Sof, Ayin Sof, dat is absoluut alles. Ja, op het moment dat God bij absoluut alles is, want zelfs dit concept van creatie heeft ook een cyclus. Er is een cyclus van creëren en dan komt er een cyclus van einde. Dus we gaan weer allemaal terug naar Ayin Sof. We gaan allemaal terug weer tot absoluut alles. Dan gaat God weer wakker worden, kan je zeggen. Want dan gaat hij slapen. En dan gaat hij weer wakker worden. En dan gaat de hele creatie weer aan de gang. Ja? Je kan dan zeg maar providence zien als de plan van schepping. Ja? Een soort van projectplan.
nu gaan wij dit ervaren. En dan geeft hij dan de regels van het spel. Dat zijn de natuurwetten. Of wat we noemen dan de Neterus in Egypte. En wat in Kabbalah de Sefirot wordt genoemd. Ja? Dat zijn dan zeg maar de wetten. De wetten van de creatie waar iedereen aan zich moet houden. Alle wezens in de hele creatie. Ja? Ja, als je praat over planeten. Als je praat over mensen. Als je praat over dieren. Als je praat over allemaal. Die moeten deze wetten volgen. De enige nadeel is dat wij, omdat wij bewuste wezens zijn, met de capaciteit goed en kwaad van elkaar te onderscheiden, worden we beoordeeld erover. We worden op het matje geroepen. Dus als een dier doodmaakt, is het heel anders dan als wij doodmaken. Als wij doodmaken, dan betalen we voor. Als een dier doodmaakt, betaalt hij niet zo voor zoals wij voor betalen. Ja? Want hun zijn nog niet bewust. Hun volgen instinctief hun eigen een bepaalde pad. Ja? Dus voorzienigheid is daarom het pad, het plan van het universum, gezien vanuit het oog van het alles niets. Ja? Het alles niets is Ayin en Ayin Sof. Ja? Dit is het lot van iedereen. Want in het kader van reïncarnatie, dus hoe komt dan het lot in reïncarnatie tevoorschijn dan? Want als wij reïncarneren, dan kan je eigenlijk zeggen van het lot een beetje niet ertussen past. Ja? Want het lot is eigenlijk iets dat, als mensen niet leven, dat je dan geen keuzes hebt. Niks is ver van waar, je hebt keuzes. Ja? Alleen, je moet het lot een klein beetje anders begrijpen. Volgens Kabbalah, en nogmaals, volgens vele andere tradities ook, elke mensziel is op het pad naar perfectie. Dus je wil dichter en dichter bij perfectie komen. Ja? Dit in navolging van de kabbalistische traditie, maar ook de gedachten van grote denkers. En volgens de wet van evolutie gebeurt niet in een enkel leven. Elke keer dat mensziel reïncarneert, komen ze om vooraf gedefinieerde kwaliteiten te ontwikkelen. Dus jij bepaalt bij elke punt van reïncarnatie, bepaalt de mens zelf welke kwaliteiten hij of zij gaat ontwikkelen. Die zij uit vrije wil hebben. Ja? Je wil het uit je vrije wil, dit is, ik wil een wijs persoon worden. Of ik wil iemand met volle liefde. Ja? En dan creëer je dan daarmee ook wat ze noemen dan je persoonlijkheid. In Tarot, heel belangrijk. Gaan we het ook erover hebben. Ja? Dus dat is wat bedoeld wordt als we verwijzen naar het onderwerp van het lot. Dus het lot is, jij bepaalt bij elke komst op aarde de kwaliteiten die je wil ontwikkelen. Dat bepaalt jouw leven. Dat bepaalt ook jouw keuzes die je gaat maken in het leven. De verkeerde en soms zelfs de goede, maar soms zelfs de verkeerde. De verkeerde zet je niet op het pad van jouw destiny. Van jouw lot. Ja? Elke verkeerde keuzes die je maakt in je leven, is niet in overeenstemming met je lot. Niet overeenstemming. En alle goede keuzes die je maakt in je leven nu, is in overeenstemming met je lot. Ja? Dus je lot kan je zien als microvoorzieligheid, omdat het vervult je lot, het vervult je bestemming. Ja? Dus je kunt ook overwegen dat het lot de microvoorziening is. Omdat het vervullen van het vervullen van jouw lot in dit leven elk individu in zekere zin de platform biedt om hen te helpen de macrovoorzieningen te vervullen. Dus, nogmaals, de creator ervaart de wereld door ons, door onze ervaringen. Oké? Hij heeft een plan. Hij wil, laat me het even hij noemen. Hij wil iets ervaren. Maar hij wil het ervaren door ons. Die plan van ervaren, die gaat hij doen op basis van onze ervaringen. Ja? Dus elke keer als wij ervaren, is een stukje vervulling van zijn ervaring. Maar hij heeft een plan gezet. Hij zegt van, ik wil dit ervaren. En als je iets anders doet dat niet veroorzaakt, dan ga je de andere kant op. En dan ga je ook tegen je eigen lot. Dus daarom is het belangrijk om deze kwaliteiten toch te ontwikkelen. Want anders vervul je jouw eigen lot niet. En dan in uitbreiding ook niet de lot van de creator. Nu komen de wensen ook. De wensen is eigenlijk ook min of meer
je lot, maar in een microversie kan je zeggen. Volgens Kabbalah, je verlangen is waar je zo naar verlangde. Ja? Het is ook de belangrijkste reden waarom je hier bent. Want je hebt voor jezelf jouw plan bepaald dus. Je hebt nu je eigen lot gemaakt. Ja? Dus je hebt dan in zekere zin je resultaten vastgelegd. Wat je wil gaan doen in dit leven. Nou, nu komt er, om jou de richting te duwen van je lot toe, komt er verlangens naar voren. Ja? En die verlangens, die zijn de verlangens die jij hebt bepaald. Alle andere verlangens die jij nu hebt achteraan gevolgd, zijn niet jouw verlangens. Bijvoorbeeld het verlangen om geld te verdienen, zijn niet jouw verlangens. Het is een verlangen die iemand anders in jou hebt gezet, omdat ze jou hebben verteld dat zonder geld kan je niks doen. Ja? En we hebben de condities gecreëerd daarvoor. Daarom ga je ook geld aanjagen. Maar dat zijn niet jouw verlangens, want als je al deze dingen weghaalt en jezelf afvraagt, als ik alles zou hebben, leven, eten, gezondheid, al die dingen, zou ik dan achter geld rennen en al mijn tijd aan besteden? En heel vaak is het antwoord nee. Dan zou je iets anders doen met je tijd. En iets anders doen. Heel weinig mensen doen nu wat ze echt letterlijk leuk vinden. Ja? Dus nu heel veel mensen doen nu niet wat hun lot is. Hun eigen plannen. Hun doen andermans plannen. Ja? Dus jouw verlangen zijn heel belangrijk. Het is het leven dat velen van ons begrijpen. Dus verlangen, iedereen begrijpt verlangen. Ja? Maar het leven krijgt meer betekenis als we onze verlangens afstemmen op ons lot. Ja? Onze ervaring op aarde wordt een zware last als we alleen materiële dingen verlangen. Want materiële dingen zijn hulpmiddelen. En die zijn eigenlijk niet eens, het zijn belangrijke dingen. Ik zeg het nu al, je hebt een huis nodig, je hebt eten nodig. Dus ga niet zeggen van, ja, ik ga alleen maar geestelijke, nee. Maar ze zijn hulpmiddelen en het zou niet 90% van onze tijd in beslag moeten nemen. In principe moet het 0% in beslag nemen, zodat wij dan zeg maar onze evolutie op onze bewustzijn kunnen doen. En onze tijd besteden om de creatie te bewonderen. Kan je nou voorstellen naar Mars gaan zonder dat je dan zoveel schade hoeft te berokkenen aan een ander en ook aan de natuur? Dat soort dingen, daar moeten we onze tijd en energie in steken. Niet alleen maar Elon Musk moest hierover nadenken. Elke van ons moet hierover tijd en energie in steken. Ja? Om ons leven beter te maken en zodanig zeg maar een soort harmonie te creëren met de totaliteit. Daarin moeten we onze tijd in steken. Ja? Dus het verlangen, ja, desalniettemin moet elke soort verlangen worden vervuld door je vooruitgang, afstemming en verbetering van je ziel. Niet zonder natuurlijk de prijs te betalen. Dus als je een verlangen hebt, dat betekent dat je een kwaliteit moet gaan ontwikkelen. Dat betekent dat je een bepaalde skillset moet gaan ontwikkelen. En dat betekent dat je een prijs moet gaan betalen. De prijs van de geestelijke wereld, de munt, de geldsoort in de geestelijke werelden, is je tijd. Ga je nu al vertellen. Het is niet geld, zoals wij nu in de fysieke wereld hebben. Daarom verlangen we zo graag aan die dingen. Het is je tijd. Het is jouw tijd. Niet van een ander. Dus je kan niet iemand betalen en zeggen, doe het voor me. Jij moet het zelf alles bestuderen en internaliseren. En dat vraagt je tijd. Ja? Dus al die kwaliteiten die ik net zag, heeft te maken met je tijd. Anna zegt, als je je lot ontwijkt krijgt, krijg je het weer terug. Ja, soms nog sterker, volgens mij dan. Ja, Anna, ja. Nu beginnen de mensen te begrijpen. Dus als jij nu niet de tijd besteedt om aan die kwaliteiten te werken, Gilgulim zegt, je wordt weer erin teruggespuugd. En vrijwel snel. Dus, voor iedereen die denkt, en dit is eigenlijk heel belangrijk, want ik wil dat mensen ook beginnen te begrijpen dat je een vrije wil hebt. Ja? En elke dag word je wakker. En dan is dan de vraag, ik blijf zo omdat ik zo ben. Dat is dan wat je heel vaak hoort. Of, ik ontwikkel mijn persoonlijkheid in harmonie met natuurwetten. Dat zijn de twee keuzes die we hebben, elke dag. En we mogen kiezen wat we doen. Gaan we onszelf werken, of gaan we niet aan onszelf werken? Ja? En als we niet aan onszelf werken, ja, dan wat jij doet, is je eigen evolutie stagneren. Je blijft maar gewoon waar je bent. En je gaat nooit vooruit. En wat wil je vertellen? De wereld spuug je weer erin.
Totdat jij begrijpt. Dus, dit is mijn punt die ik wil maken. Voor iedereen die zegt van, oh, ik ga lekker genieten, ik ga niks doen, want je leeft 1 keer. Newsflash. Denk het niet. En als jij nu niet in jouw leven dingen vervangt, kans is groot dat je terugkomt en de troep die je hier achterlaat, die kom je en je moet het gaan opruimen. Dus hoe meer je mensen laat in gevangenis, in slavernij gaan, je komt terug. Want dat is ook wat ze zeggen, ook de gevangenis van de reïncarnatiemechanisme. Hij werkt hier niet voor jou. Dat is wat ik bedoel met deze natuurwetten. De wet van cyclus dus. Hier werkt het niet in jouw voordeel. Want als je terugkomt, kom je weer in de gevangenis. Ja? Als je terugkomt. Jij denkt van, ik ga weg en ik kom niet terug. Nou, die wet van cyclus duw je terug. Je mag hooguit kiezen wat je wil gaan ontwikkelen. Maar dat is waar jouw vrije wil eindigt. Ja? En dan vervolgens moet je deze dingen ontwikkelen. Dus als jij een leven achterlaat met puinhoop, kom je terug en je moet die puinhoop, zeg maar, oplossen. Dus de enige beste keuze is om deze dingen te ontwikkelen. Je moet gewoon een goed mens worden. Een punt. Ja? Dus het ware verlangen is daarom in harmonie met het ware lot. Het ware lot, dus wat ik dan ook noem de microvoorzieninheid, is in harmonie met de macrovoorzieninheid. Dit voltooit de cyclus van en vanuit het eenvoudigste verlangen wordt de gewone sterveling belast om haar deel in de schepping te doen. Omdat goddelijkheid via ons wil ervaren. Dus, zo zie je zeg maar de grote cyclus naar een kleinere cyclus, naar een kleinere cyclus. En ik zou zelfs zeggen, slapen en weer opstaan is ook een cyclus. Je gaat ook eigenlijk letterlijk dood en 's ochtends vroeg word je ook weer wakker en zeggen van, blijf ik zo vandaag of ga ik aan mezelf werken? Ja? Dus dit is wat Kabbalah te zeggen heeft over de mensen. Over het ontwikkelen van de mensheid. Over hoe we dan in contact kunnen blijven met het universum. Het is wel heel grappig, want ik vind het verhalen van Egypte heel erg leuk. En ik bestudeer het heel veel. En een van de dingen die mij helemaal fascineerde was, is dat ze waren zo trots op het feit dat ze heel dicht bij de natuur een binding hebben. En hun hebben een manier van leven. De Hollywood-versie van de farao is altijd een farao die een tiran is. Ja? Een patriarchische tiran. Niks is verder van waar. Farao had niks. Die leefde als de meest armoedigste persoon. Ja? Volgens dit verhalen, die hebben ze dan gemaakt in de Bijbelse verhalen. Heeft weer te maken met die Joden. Kan je je voorstellen. En de farao's waren niet, volgens verschillende bronnen, waren niet tirannen. Die waren mensen die uiteindelijk heel veel studeerden. En die informatie zeg maar overbracht naar... Eva zegt, waarom vertellen de geschiedenisboeken ons anders? Ja, dat heeft te maken met de donkere occultisten die ik ook uitbundig daarover heb. Die zijn altijd bezig geweest om controle uit te oefenen. En waardoor zeg maar de verkeerde geschiedenis. Ik bedoel, Graham Hancock. Dus voor iedereen die deze man niet kent, ga alsjeblieft zijn serie kijken op Netflix. Graham Hancock die werd jarenlang zeg maar als gek bestempeld. Ja? Dat hij niet feitelijk is, et cetera, et cetera. En iedereen begint nu zijn verhalen wel wat serieuzer te gaan nemen. Ja? Want wij hebben in onze geschiedenisboeken zitten vol met leugens. Ja? De farao's die waren niet zo, en de Egyptenaren die waren vredezame mensen zelfs. Ja? Er was wel een exchange van kennis. Er waren groepen die buiten kwamen. Ja? Die kwamen allemaal naar Egypte toe. En dan vanuit Egypte gingen ze dan terug naar de wereld toe. En dan in die groep mensen die dan teruggingen naar de wereld toe, waren gewoon slechte en kwaadaardige mensen. Dat is eigenlijk het hele verhaal. En dat is dan wat mensen zeg maar moeten gaan kijken. Kijk naar die film. Ja, en het is natuurlijk ook leuk om nog om te kijken. Dus het is op Netflix. Oké? Dus ik ga hierbij laten mensen. Maar
begrijp wel dat het ontwikkelen van jezelf is iets dat eigenlijk, je hebt geen keuze erover. Ja? Heel vaak heb je de keuze misschien om de manier waarop, de ervaring die je, maar uiteindelijk die kwaliteit moet ontwikkeld worden. Klaar. Als je doodgaat, kom je terug. Dat is dan wat de Egyptenaren zeggen. Je komt bij Anubis terecht. Anubis die breng je naar Maat. Maat is de godin is de Neteru. Die vertegenwoordigt alle Neterus. Ja? Alle 10 kwaliteiten. En dan vertellen ze je moet 42 dingen zeggen. Dat krijg je in de boek van de dood. Ik heb niet gestolen. Ik heb anders een vrouw niet gestolen. Ze zijn allemaal een vorm van stelen ook. En ik heb dit niet gedaan. Ik heb dat niet. Apofatisch zeg je tegen Maat. Ik was een goed mens. Ja? Ik heb het water niet vervuild. Ik heb het eten niet vervuild. Dingen die we allemaal doen nu. Ja? En dan zegt Maat, oké. Dat is het woord dat ik nu ga zeggen. Ma'a keri. Dat betekent, je woorden waren waar. Je hebt de waarheid gesproken. Ma'a keri. Dat is het. En dan op het moment dat dat is geboren, zeggen ze van oké, nu ben je klaar om een ster te worden. Nu ben je het licht van de mensheid geworden. Ja? En dan word je dan zeg maar bij de andere kinderen van God, dus de lichten, word je dan geplaatst. Oké? Dus, en dat zegt me ook heel veel. Dat betekent dat deze sterren en dat deze hemellichamen, die hebben bewustzijn. Die zijn bewust. Ja? Dus ik ga het hierbij laten, mensen. Leuk dat jullie er weer waren. Dankjewel voor je geduld en de moed om hier te zijn. Want het is ook een beetje moedig om toch wel vragen te stellen hier publiekelijk, kan je zeggen. Maar stel je vragen, want hiervoor ben ik hier. En ik zie jullie weer fris en fruitig de volgende week. Ja? Ma'akeri. Ma'akeru. Tot de volgende week, mensen. Doei. Tot ziens.